Pier en Marieke sjoggen zoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boeten door. Binnen krijgt een week als een oor. Maar toch had ze me klaar. Ja, Die is heel speciaal. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. De Fjordtour. Pier en Marieke zijn op vakantie op het Ameloon. Als ze op een middag van het stroom komen, fietsen ze bij de Fjordtour langs. De reedwitte Fjordtour stiet tussen de Dinnebjemmen op een heeg duin. Hé, stop! Stop! Zullen we even naar de Fjordtour, ta? Ja, zo strek op, kennen? Ja, zie maar. Hij is iepen. Er komen krekmeesken uit. Hé, Heid. Mij wij direct op. Hebben we daar nog tijd van, mem? Jawel, dat kennen we wel. Maar ik in net mooi, hè. Dat is niet het verlies. En ik sjouwer ik net heel naar de boppen. Wij wachten hier wel. Doe maar. Of daar. Schudden verderop is een terrasje. Dan kunnen Pier en Marieke wel even te jaren op het toer zijn. Goed? Ja, machtig! Zo, het zal wel een paar centen kosten. En voorzichtig, hè. Geen fratsen uithelje. Oké. Wils Heid en Mem en Lies naar het terrasje gaan, rennen Pier en Marieke tussen de Dinnebjemmen terug naar de Fjordtour. De groen laat je beschidden met dinnenappels. Pier kreeg er een peer op en stekt ze in de boezen. Dan stappen ze terug een zwieren ijzeren door naar binnen. Ze keepje een kaartje en beginnen aan de lange klim naar boppen. Wat klinkt dit hier al, hè? Ja, krijgt een lange buis. Ha! Ho! Ga dan maar voorop. Het is maar een smelle trap. Maar wel een lange. Ho! Hoeveel triemen zou het wezen om boven daar? Zullen we tellen? Oké, eerst weer waarom. We beginnen onder. Klaar? Ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 133, 200, 34, 234, 236. 236? We binden. Wist het zeker? Ja, hé. Ik tel net weer. Oh. Maar Sjen. Zo 4 keer Sjen. Oh, zo daar. Uw camping. En daar. Hé, een boot op het water. Maar Sjen, kom maar. Je is de rug naar onderen, Sjen. Wow. Het lijkt het zafvolle heegras van onderen. Mooi liek het tot. Wat is nou? Een sculp. Ik ga nog een sculp in de boezem van het strand. Even zien hoe lang is het door het waar het eronder is. Wow. Jere, ik ga dennenappels. Die binnen zwidder, dus die vallen hudder. Zie maar. Net weer. Lieke hut. Zou het kon mijn sculpek? Oh nee, lang net. Hast nog meer sculpen? Dan laten we ze taggelijk vallen. Dan kist het Sjen, Pipo. Taggelijk loslitten, hè? Clear? 3, 2, 1, los! Oh nee. Timon. Hey, pas op! Au, scheisse! Oh, je kreeg ze liek op halen. Ja, op een keerlijk kop. Had er uw zoen? Dat weet ik net. Maar hij snapt vanzelf wel dat de sculp net uit de beem komt. Is er naar binnen tagien? Ja, hij komt vanzelf naar boppen en wij zijn de enige die je binnen. Oh, Pier, wat zullen leuk wezen. En we kennen hier net een kant uit. Jawel. Naar onderen. We gaan naar onderen. Maar dan komt Wim Tjen op een trap. Nee. Wacht je maar. Ik weet wel wat. Wat was het dan? Zo. Hier is de toer. Je moet eruit komen. Maar dan kist je heel naar rennen. Om een hele toer heen. Wij gaan aan de orenkant staan. Dan shot er dus net dadelijk. En als hij dan rechtsom gaat, gaan wij dat ook. Dan komen we hier weer uit bij deze door en dan gaan we hut naar onderen. Misschien shot er dus net eens. Pier zijn slimme idee werkt het perfect. Wat zit die kinderen? Voordat de lelke man haar een shot, binnen Pier en Marieke al onderwijs naar onderen. Tina, Zij jaren de man nog al roppen, jetzt mal hier. maar ze hut als ze kunnen, stroezen de been bij de trapdel naar onderen en draven de Fjordtour uit. Hoi. Hoi. Heer, ben je hem daar al nou alweer? Dat gaat vlug. Of ieder net zo vol honden, Bob. Jawel ja. Het wie wel spannend. We gaan een proefje doen.
Een test. Een test? Ja, om te zien wat het eerst onder wie. Een skulp of een dennenappel. En dat kon net helemaal goed. Nee. En daardoor moest me nog een proef dwaan. Hoezo? Wat het eerste onder wie. Een ben Hé? Waar ga je me toe? of een man. Nee, ik begreep het net.